Het nieuwe onderkomen van de biljartclub in Boetenpost is het officieel openen. De oude mannen kunnen leden al spelen in het nieuwe gebouw. En dat bevalt ons nota goed. Fantastisch. Zeker vergeleken met onze vorige locatie, Herbranda, dat weer vrij nauw. En hier hebben we natuurlijk een prachtige ruimte, maar nou ook 4 biljets, we hier in dat treien. En we gaan hier ook nog maar een mooie grote tafel. Om dus eens even bij wat te zitten en daar een kop koffie wat te drinken en even te praten. Want daar gaat het uiteindelijk ook om. Dat orenverenigingen met de energiekosten in de magen zitten, gaat dat voor de biljartclub net op. Zij binnen met haar nieuwe gebouw al van het gas af. We zijn krek op de eet, we zijn helemaal energie-neutraal. Dus we hebben vloerverwarming en dat doet ongestuurd door een warmtepomp. En is heel goed isoleerd alles. Er is helemaal geen gas hier, dus we zijn helemaal van het gas af. Hiervoor zorgen dat wij een energie-neutraal onderkomen hebben dat volledig ingesteld is op de toekomst. De vernijing had al zo'n 4 nieuwe leden opsmieten. Maar de club hoopt het in kwarten nog verder te groeien. Zaterdag 10 september houden we hier op een dag. Dan is iedereen in de gemeente en ik daarboven, want we zijn regionaal tamelijk belangrijk voor een hele soort plakken hier omheen. Daar komen ook leden bij. Dus ik kan hier komen te zien hoe het hier is en ik hoop dat er dan ook nog een paar leden bij komen. Mooie bal, jongen.